hij in Hulsberg nemen de geleende na een succesvolle carrière van 20 jaar en heel veel finale leedjes, zelfs in een keer winnaar van het LVK. Hij nemen ze afscheid van de buun. Ze vingen het na 30 jaar vingen ze het grootgeweer. En willen hij natuurlijk geen seconde missen. Dus voor ze komen kijken. Hij bij de Böhmerwalders in Hulsberg. Allah! Burgemeester Erik Geurts van Beekdalen is ook aanwezig, en niet zomaar, want hij had de geleende gedecoreerd, Erik. Dat is een grote eer voor die jongen. Ja, natuurlijk. Die jongens hebben ook 30 jaar opgetreden, hebben veel Limburgse cultuur voortgebracht. En dat moet je ook bij hun afscheid ondersteunen. En ook echt in het zonnetje zetten. En dan ben ik heel blij dat we dat op deze manier kunnen doen. Ja, geweldig voor die mannen. Want je zag dat het ze echt wel bij de keel greep. Ja, chic hè. Kijk, op het moment dat je komt en dan eigenlijk alleen nog maar de orde van verdiensten doet, dat is ook een hele mooie medaille. Hè? Om die te kunnen krijgen en ook een eerbetoon die wij als gemeente weggeven. Maar bij de geleenden die 30 jaar, 20 keer in de LVK-finale hebben gestaan, zoveel hebben betekend voor het Limburgse lied, is dat chic om ons op deze wijze te onderscheiden. Ja, ja. Nou, geweldig. We willen je niet langer dan nodig ophouden, want we zitten vlak voor carnaval. En met zo'n hele uitgestrekte gemeente Beekdalen heb je een stuk of 20 sleuteloverdrachten te gaan. Nou, je hebt goed geteld. Het zijn er volgens mij 19. En, ja, echt waar. Maar goed, dat doen we op 3 dagen, want anders is dat niet te doen. Maar goed, dan verheug ik me op om dat te doen. En de blauwe shoot komen ook nog, de wingbulen komen ook nog bij ons op bezoek. Dus, en ik heb mijn speech al voorbereid. Dus ze kunnen een borst nat maken. Ja, wat wil ze nog meer? Alaaf! Alaaf! Cyril van Oppen, vicevoorzitter van Sint-Clemens, Arendsgenhout. Die juist de voorzitter had moeten vervangen bij het weer inhalen van de geleenden. Want de echte voorzitter is Maurice Pluimakers hemzelf. Cyril, kan je zo eens even kort uitleggen het belang van die jongens voor het korps? Enorm. Wat net al gezegd wordt in 1995 sinds hij begonnen met sketches op onze jaarlijkse Clemensavond. Nou ja, dat was eigenlijk de smaakmaker van onze jaarlijkse feestavonden. Dus dat was eigenlijk hoe u zich op verheugde en hoe u zelfs speciaal voor naar de feestavond komen. Ja, dat op zich was gewoon een geweldige verdienste. En natuurlijk de hele LVK-loopbaan wat erna is gekomen. Ja, dat is eigenlijk nog een verdienste van hun wat los van de feestavonden bij ons verenigde bij is gekomen. Dan hebben hun inzet voor het korps op bestuurlijk vlak en als vrijwilliger. Dus dat is gigantisch. En vandaar ook de koninklijke onderscheiding die zojuist door de burgemeester is uitgereikt, is meer dan verdiend. Cyril, nou ja, we waren al eens bij Sint-Clemens, Arendsgenhout. En we waren zwaar onder de indruk van wat toch gepresteerd werd in die kleine gemeenschap, waar dat korps gewoon een hele grote rol speelt. En die binding kunt onder andere ook door die geleenden dus. Zeker. We hebben natuurlijk de themaconcerten wat hier alles te gast wordt en de Tijnstijd. Dat zijn onze grootste evenementen. Maar de geleenden en ook de mannen van Wiers en Spitsen, die allebei hun oorsprong hebben in onze vereniging, zijn natuurlijk geweldige ambassadeurs voor Sint-Clemens Arendsgenhout en zorgen ook voor een hele binding en ook een dynamiek hoe eigenlijk veel u in de vereniging zich ook gaan optrekken en met amuseren. Dus dat is zeker een bindende factor. Ja, ik geloof het direct. Ik zou zeggen, hoort dat nog lang vol. Alaaf, Arendsgenhout. Dankjewel Frits en we hopen u natuurlijk hier nog eens bij een van onze evenementen te zien. Dankjewel. Fijne carnaval. Die moet wel een grote fan van de geleenden zijn. Ja, eigenlijk al vanaf mijn geboorte. Ze hebben bij mij in de klas gezeten. Ah, kijk eens, dus het is meer wie fancy, het zijn gewoon vrienden.
Ja, ze wonen in Straatwier en ja, vanaf de kleuterschool eigenlijk al meteen opgetrokken. En wanneer ik nu vroeg, zingen ze even 10 liedjes van de geleende Hingeré, dan kennen we dat. Ja, liedjes. Ja, die ken ik wel. Allee, voor geloven nog. Veel plezier nog. Dankjewel, Gero. De hoofdrolspeler zelf. Het programma is juist gedaan. Ze zijn eigenlijk nog helemaal bedwelmd door wat allemaal gebeurd is. Het wordt geloof ik een klasse middag. We hebben heel erg genoten. Geweldig eigenlijk. Dus ja, daar heeft ze naartoe. En dan hebben ze gezegd van, toch eens kijken wie dat gaat. Voor ons is dat vrij, maar we doen normaal u amuseren en zijn er voor ander lu. En nu worden er heel veel ander lu voor ons vandaag. Dat is apart, moet ik zeggen. Ja. En er gebeurde ook nog dingen, worden niet op het hout gerekend. Nee, we dachten dat we binnen alles georganiseerd hadden. En vervolgens komen onze partners en gezinnen met een verrassing. En vervolgens nog de burgemeester met een geweldige verrassing. Ja, die zou ze dus niet aankomen. Nee, geweldig. Dus ja, inderdaad, fantastisch. Ja. Ja, jongens, hartstikke chic en heel mooi om te zien wie de gemeenschap Hulsberg-Arendsgenoot omarmt. Ik denk wel gans Beekdalen, toch? Ja, het is net zo zuur. Kijk, Arendsgenoten zijn van de fanfare, Hulsberg met de vastelovend. Maar dat wordt hier wel heel erg ook nog eens een keer bevestigd dat het echt gedragen wordt. Dat is mooi om te zien. Ja, dat lijkt me inderdaad hartstikke chic. Nou ja, het verhaal van nu is natuurlijk, zeker de laatste weken, maanden, al 10 keer verteld natuurlijk. Maar ja, het is van tussen de 7 uren uitgegroeid tot de Champions League van de Limburgse Vasteloven. Ja, als dat zo mag zijn, ja, dat kan ze wel zeggen. Ja, met een flauwigheid begonnen om een grapje via een vereniging. En dan 30 jaar later steeds op ieder podium en dan mogen ze dit metmaken en hiervan genieten. En dan, ja, en zo afscheid nemen. Ja, ik denk dat iedereen daarvan zou druimen om dat in een keer met te mogen maken. Ja, want ik ga gisteren nog eens zitten te kijken naar klasseneren van een jaar of gaat geleden. Ja, doe schuts de tekst zo uit de mouw. Het is een beetje zo te invallen. Ja, hebben ze meestal een beetje zo'n de vinkschet op. Of dan hebben ze een bepaald idee of een woordspeling. En dan kan daar gauw een liedje uit ontstaan. Ook niet helemaal, maar het kent wel, ja. Soms wil dat wel eens lukken. Ja, het is ganz simpel. We kennen het alle nu. Want Roger, hij kunt dat metgaan en dan zegt hij het is gaat of het is niks. Dan zingt hij dat even zo door de telefoon aan Jos Gijzen door en dan maakt hij er chocolade van. Nou ja, zo gaat het niet helemaal. En ik heb nooit gezegd dat het niks is. Hij heeft meestal een aantal ideeën en dan zetten we ons met Jos samen bijeen. Jos loestert dan even en pakt dan het keyboard en speelt dan. Maurice zingt dan en dan meestal 2, 3 ideeën. En dan zeggen we, ja, daar moeten we gaan kiezen. Want dat is wel heel erg leuk, heel vastelovend, heel erg carnaval. Een goede tekst. Ja, en echt geleende. En dan, dat kiezen we dan om dat jaar uit te brengen. Ja. Ja. Nou ja, en dan werd gezegd deze middag, is het adie. Helemaal klopt dat natuurlijk niet, want ik ga nog eens even naar de kalender gekeken. De agenda van de komende Agroweek, die zit ook nog knokkenvol. Ja, dat klopt. We hebben eigenlijk gezegd, we willen een afscheid in eigen dorp. En daar leende zich dit vandaag het beste voor. Maar we hebben ook gezegd, we maken het carnavalseizoen af. Dus zondag en maandag treden we nooit op met de vasteloven. Dus ook dit jaar niet, maar we gaan wel tot carnavalsinzicht door. Ja. En dan is het geloof ik om 11:30 in Meer, in café. Kwanten in Meer tegenover het kasteel, kan ze niet missen. Nou dan. Ik ben er volgens mij. Het klinkt wel eens geweest vroeger in IJsland. In ieder geval, wanneer ze nog wilt zien, ook in Gulpen zijn ze nog. Ja. En ja, all over de provincie. Dus zeker ook in Parkstad. Ja, heren, diep respect en... Ja, ik hoop dat het dus net te zeer tegenvalt, maar wanneer dat zo is, dan kan zo weer terugkeren. Allee, dankjewel. Dankjewel, super. Dank je. Ja. Dankjewel. En weer komen we hier tegen op het afscheidsfeestje van de geleende Guido Frisse, ook prominent uit Beekdalen. Guido, hoe is het daarmee? Ja, beter. Ik heb struggles gehad het afgelopen jaar. En het gaat wel steeds beter. Het gaat bergop. Dus dat is in ieder geval gunstig. Ja, want ze had ik vies ertussen gehad. Hè? Ja. En de truckweg is moeizaam. Ik zocht de gletsel ergens voorbij komen in beeld. Ja. Maar dit is een goede revalidatie, denk ze? Ik wil in ieder geval het weer oppakken en we zoveel mogelijk toch gaan doen. Maar ik moet wel zeggen dat ik heb wel nog de rem erop staan. Dus het is nog niet zeg maar volle gas erop wie dat vroeger ging. Ik probeer me een beetje eraan te houden.
En goed, maar sommige dingen kan ik wel doen. Ja. Ja. En vastelovend vieren of optrainen? Ik train nog wat op, maar met vastelovend zelf, met de 3 dagen, train ik nooit op. Dat doe ik nooit. Dan ben ik altijd op pad met mijn familie. Ja. Maar dat geeft ze wel ook doen? Ja, met mate. Beetje ruiig aan. Ja. Hey, hoort ik op de B. Dankjewel. Dank je.